Hi, ik ben Jetske, nutritioneel adviseur bij Kaffeloor en vandaag ben ik met de Hypo-store in een weiland vol met veulentjes om te kijken welk voer nou eigenlijk het best past bij drachtige merries, jonge paarden en veulens. Bij het fokken van een veulen en het laten opgroeien van jonge paarden is het totale management heel belangrijk. Een onderdeel van het management is de voeding. Vandaag gaan we dus kijken welke voeding geschikt is voor drachtige merries, jonge paarden en veulens. Het is altijd belangrijk om te beginnen bij de basis en dat is je ruwvoer. Staat jouw paard bijvoorbeeld op een rijke volle wei of is de wei misschien wat armer of heb jij een ruwvoer wat arm of juist rijk is? Dat zijn allemaal dingen om rekening mee te houden wanneer je het krachtvoer kiest. Aan de hand hiervan kan je kijken welk krachtvoer het beste past bij jouw paard. Het begint allemaal met het drachtig krijgen van de hengstige merrie. Hiervoor is het niet alleen belangrijk dat de conditie goed is, maar ook dat de hormoonhuishouding in balans is. Een goede conditie is heel belangrijk en draagt bij aan het drachtig krijgen van jouw merrie, omdat we zien dat bij overgewicht een merrie lastiger drachtig wordt dan bij ondergewicht. Daarom is het heel belangrijk om op dit moment er al voor te zorgen dat jouw paard de juiste nutriënten binnenkrijgt, zodat hij geen tekorten heeft, maar ook dat hij goed in conditie is en het juiste gewicht heeft. Zodra de merrie drachtig is, begint het wachten. 11 maanden lang groeit er een veulentje in de buik. Het is heel belangrijk om dit goed te ondersteunen van binnen door middel van de juiste nutriënten en om er ook voor te zorgen dat de energie die het kost aan te vullen. We willen namelijk niet dat de merrie inlevert in conditie, maar ook niet dat hij te zwaar wordt. In de laatste 5 maanden van de dracht zien we dat de behoefte van de merrie toeneemt. En met name in de nutriënten koper, zink en mangaan. Daarnaast zijn een goede calcium, fosfor en magnesiumverhouding ook heel belangrijk. Deze hebben namelijk te maken met de botgroei en ontwikkeling van het veulen. Het is heel belangrijk om dit in de juiste verhouding te voorzien om bijvoorbeeld OCD's of andere botproblemen te voorkomen. Daarnaast is het belangrijk om ervoor te zorgen dat de merrie voldoende energie en eiwit binnenkrijgt. Het kost namelijk veel extra energie om het veulen te dragen, te laten groeien en ontwikkelen. En daarom willen we er graag voor zorgen dat de merrie goed op gewicht en in de juiste conditie blijft. Dit kun je doen door een goede merriemuesli te voeren, zoals bijvoorbeeld de ProBreed Mix. Deze bevat extra energie en eiwit, maar ook de juiste gehaltes aan koper, zink, mangaan en andere mineralen. Voor merries die al vol genoeg zijn, hebben we de NutriGrow. De NutriGrow is eigenlijk een vitamine-mineralen balancer die alle juiste componenten bevat, zonder dat die extra energie en eiwit geeft. Hierdoor is die ideaal voor merries die eigenlijk al goed op gewicht zijn en niet voller hoeven, maar die je wel de juiste onderdelen wil geven zoals koper, zink, mangaan en een juiste calcium-fosfor verhouding. Na 11 maanden is het eindelijk zover en wordt het veulentje geboren. Je hoopt natuurlijk dat de bevalling voorspoedig verloopt en dat het veulen op tijd begint met drinken. In de laatste weken voor de bevalling maakt de merrie namelijk antistoffen aan. En deze geeft hij door via de biestmelk. Dit is de eerste melk die het veulen drinkt zodra die geboren wordt. En het is heel belangrijk dat dit binnen 24 uur gebeurt. Want een veulentje wordt eigenlijk geboren zonder antistoffen en dus ook zonder weerstand. En daarom is het belangrijk dat hij binnen 24 uur deze biestmelk met antistoffen opneemt voordat de dunne darm zich sluit. Mocht er nou onverhoopt voorkomen dat de merrie geen biestmelk geeft of dat er iets gebeurt met de merrie tijdens de bevalling of dat het veulentje niet mag of kan drinken, dan hebben we daarvoor een oplossing, namelijk Colostra. Dit is eigenlijk een biestmelkvervanger die ervoor zorgt dat het veulen toch de juiste antistoffen binnenkrijgt direct na de geboorte. Het is heel belangrijk om een zogende merrie goed in conditie te houden. We zien namelijk dat een zogende merrie bijna de helft meer eiwit nodig heeft dan een sportpaard. Het is belangrijk dat het veulen voldoende melk binnenkrijgt. Daarom is het belangrijk dat een merrie de juiste hoeveelheid melkproductie heeft. Om dit te stimuleren kan je ervoor kiezen om een hoogwaardig, kwalitatief goed opneembare eiwitbron te voeren. Die zorgt voor extra melkproductie. Een voorbeeld hiervan is de ProBreed Mix, die de juiste hoeveelheid eiwitten bevat om te zorgen dat de merrie voldoende melk kan geven. Het makkelijke is dat ook het veulen mee kan eten van de ProBreed Mix totdat het veulen 1 jaar oud is.
melk is de belangrijkste bron voor veulens. Natuurlijk hopen we dat het veulentje gewoon gezond is en dat de merrie gezond is en dat het veulen zo bij de merrie kan drinken. Maar mocht het nou zo zijn dat er iets gebeurt met de merrie waardoor die geen melk kan geven of de merrie er niet meer is, dan hebben we de Hypolac. De Hypolac is een volledige melkvervanger die je door middel van water kan aanmaken en aan het veulen kan geven. Schrik niet als jouw veulen de mest van jouw merrie opeet. Dit is eigenlijk heel natuurlijk gedrag en zorgt ervoor dat de bacteriën die in de mest zitten aanvullend zijn voor de darmflora van jouw veulen. Een stabiele groei is erg belangrijk voor de juiste ontwikkeling van het veulen. Daarom willen we geen groeispurts of groeistops, maar een gelijkmatige groei. Dit kan je ervoor zorgen door op de juiste manier te voeren. En wat we eigenlijk zien is dat vooral tijdens het afspelen er een groeistop kan plaatsvinden. Omdat het veulen dan wat stress kan ervaren omdat de merrie weg is. En we willen dan natuurlijk dat zodra de merriemelk wegvalt, dat hij wel dat kan opvangen door middel van wat krachtvoer. Je kunt het veulen een maand voor het afspelen alvast laten wennen aan de brokjes, zodat niet alles nieuw is en dat de melk weg is en dat hij wat stress heeft dat de moeder weg is. Dus een maand van tevoren laten we hem alvast wennen aan het nieuwe voer. Dit geef je dan tot een maand na het afspelen of langer indien nodig, om ervoor te zorgen dat je eigenlijk het wegvallen van de melk kan opvangen met het voer. Het fijne aan de brokjes is dat je ze zowel droog als nat kan voeren. Het zijn mooie kleine brokjes die het veulen makkelijk kan kauwen. Maar ze zijn ook geschikt om nat te maken. Dan worden ze een beetje sponsig, waardoor ze eigenlijk heel makkelijk te eten zijn. Na 12 maanden wordt het veulen een jaarling en heeft hij al 65% van zijn volwassen lichaamsgewicht bereikt. Dat betekent dus dat het veulen het allerhardst groeit in het eerste jaar van zijn leven. Daarom gaan we na dit jaar ook overschakelen naar een iets minder eiwitrijk voer, omdat we niet willen dat het paard te veel eiwitten binnenkrijgt. Hiervoor gebruiken we de Juniorix. Dit is een mooie mix die net iets minder eiwit bevat, maar wel voldoende voor de groei en ontwikkeling. Maar wel alle nutriënten zoals de juiste mineralen koper, zink, mangaan, calcium, fosfor bevat. Is jouw jonge paard al vol genoeg en heeft hij geen extra energie of eiwit nodig? Ook dan kun je weer kiezen voor de NutriGro. Want deze bevat wel alle belangrijke nutriënten zonder dat je extra energie en eiwit toevoegt. Met deze tips kan jij kijken wat het beste bij jouw paard past. Heb je nou nog meer vragen? Neem dan contact op met de Hypo Store of met Kavlor en dan helpen we je graag verder met een persoonlijk passend advies.